Dames en heren, wilt graag de hoeka tjakken leren? Ik heb geen take 5. Dames en heren, wilt graag de hoeka tjakken kennen? Dan kun je Diana van Bernards, die gaat hem niet voor doen. Let gewoon op. Oké, we beginnen met zijn rechterarm en we doen Hoeka, tjaka, hoeka, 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 tjaka, hoeka. Oké, nog een keer met rechts. Hoeka, En nu links. tjaka, Beide. hoeka, hoeka, Rechts, hoeka, tjaka, links, hoeka. Stop. Wilt je hem gans leren? Dan moet je op 13 juni naar Bernards komen. Dan is er namelijk de beachparty en dan gaan we hem allemaal samen dansen. Ik zou zeggen, tot dan hè. Tot dan. Hoi hoi. Dit is de meter.